beste tovenaars en beste heksen van de wereld. We zijn er weer, Harry Potter, niet Harry Potter, we zijn bij Hogwarts Legacy. Dat is helemaal geen Harry Potter. Dit spel staat los van Harry Potter. Ik noem hem Harry Potter, ik noem hem hier, ik noem hem daar. Hij zit er ook helemaal niet in. Boeit allemaal niet. Mensen, leuk dat jullie weer kijken naar aflevering 2 van Hogwarts Legacy. We zijn met Kevin galore, we zitten bij Ravenclaw. En we gaan gewoon weer lekker verder. Het plan is om vooral de hoofdmissies op te nemen en te delen met jullie. En alle sidequests en dat soort gekkigheid. Dat doe ik lekker in mijn eigen tijd. Ja, weet je moet keuzes maken in het leven. En mijn keuze is gevallen op vooral de hoofdmissies doen en dat lekker met jullie delen. Nou ja, in ieder geval, de vorige video is ook weer leuk bekeken. Er zijn wat reacties op gekomen. Ben ik hartstikke blij mee. Dankjewel daarvoor. Bedankt voor het liken. Ja, weet je, ben je nog niet geabonneerd? Abonneer even. We gaan beginnen, mensen. Aflevering 2. Heb je er nu zin in? Ga dan lekker zitten en neem een lekker happy. Neem een lekker drankje. Let's go. Nou, die intro ging niet van harte. Nou, boeien. Even een klein disclaimer voor de vorige aflevering. Het geluid was niet optimaal. Technische redenen. Ik had mijn geluidssporen gewoon niet verschillend staan. Oftewel, mijn micgeluid en gamegeluid zaten op één geluidsspoor. Kon allemaal niet veranderd worden. Het geluid was soms keihard. En kon je mij niet goed verstaan. Ja, kan gebeuren, kan gebeuren. Dat is allemaal gefixt, mensen. Dus geen stress, geen probleem. We gaan verder. Eens even kijken. We moeten de deur uit. Dat doen we gewoon zo. Ja, nogmaals, ik vind het een prachtspel. Ik heb hem gisteren dus voor het eerst gespeeld. Ja, vandaag voor de tweede keer. Ja! We gaan gewoon lekker verder. Lekker verder waar wij gebleven waren. Hallo. Hoi. Kan de camera ook wat verder weg? Of? Hier kan ik dus niet heen. Dat is duidelijk. Ja, I suppose some introductions are in order. Ja, rustig gaan. Laten we eens even rustig kijken, man. Hallo. Hallo, Kevin galore. Kevin galore. Oh, wat dan niet, hè. We gaan eens even kijken hoe ons common eruit ziet. Ah, het is prachtig. Ja, laten we heel eerlijk zijn. Hier is een... Appeltje voor de dorst. Hij is natuurlijk ook net wakker. Introduce yourself to Amit. Introduce yourself to Everett. En introduce yourself to Samantha. Ah ja, dit is hier. Ja, nou, hier, hoppa. Samantha Deel. Hallo. Kevin galore. Aanwezig. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? Zeker. So much healing power in such a little plant. Oh man. I've a bit of a thing for plants, as you can see. So, no shit, Sherlock. Pleased to meet you. I'm Samantha. Hallo. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Kevin galore, dude. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. Zie. He's an enigma, Fig. Oh. Teaches about theory, it seems to know a lot about practical magic. Ja. Hij is eindbaas, man. Oké, we moeten keuze maken. Even zien. Ik kwijt nooit wel. I would really know. Deze gewoon, ja. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Ja, An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. Professor And I Garlic. don't think Professor Sharp, our potions Shit, master, dude. cares where you get your ingredients, as long as your brews are all perfect. Nou, nice talking with you, It was nice to Samantha. meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Thank you kindly. Goodbye. Later. Volgende. That's just brilliant, Amit. Brilliant. Amit Takar. Think you could... Hallo, Amir. That is not how... Amit. Why, hello.
Would you like to take a look? Oh, hell yeah. Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Nerd. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you. Hoe weet hij Amit. dat? I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Weet je wat ik me tussendoor afvraag, hè? Stel je zat dan bij een andere, of zeg maar Hufflepuff, of je zat bij die groep van Harry Potter. Ik ben alweer die naam vergeten. Gryffindor, hè? Of je dan ook echt andere characters had zien staan, weet je wel? Of dat dan, ja, nou, vraag me af. I hope Laat me astronomy's weten on in de my comments of schedule. het zo is. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Ook een nerd. Later, Amit. Ja, dat vraag ik me dus af. Hé, ben je aan het volgen, klootzakje? Dat vraag ik me dus af, weet je wel. Als je dan bij Gryffindor zit... Kijk, ik kan me voorstellen dat de kamer er misschien iets anders uitziet, weet je wel. Maar alle personages die je hier ziet zitten... Zijn die dan hetzelfde als die wat ik nu zie? Of zijn die anders? Laat me dat even weten, want dan vraag ik me oprecht af. Dat vraag ik me echt oprecht af. Zou kunnen, hè? Je weet het niet. Nou, volgende, Everett. Everett Clopton. Waar zal zij dan wel niet voor weten? Of hij, sorry, kameraad. One moment. Watch this. Ugh! What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I Vond suppose ik niet I grappig. hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. Deze man lijkt op personage uit zo'n serie. Hoe heet die serie nou? De Big Bang Theory. En dan heb je Sheldon, die woont er samen met zijn huisgenoot. En daar lijkt deze gast een beetje op. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Ik ben Glad to zijn naam hear even it. kwijt. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Professor Weasley is looking for you just keep her waiting. Ik weet het alweer. Ja, ik ga eerlijk zeggen, ik heb het opgezocht. Want ik zat er even aan te denken. Hij lijkt op Leonard Hofstadter. Ken je die serie nou? Ken je hem nou niet? Eerlijk? Ze lijken op elkaar, maar laten we eerlijk zijn. Nou, we gaan verder. Professor Weasley outside the common room. Ren! Allie went with Oh, je moet... Oh, god. Ik moet doorlopen. Weet je? We gaan een stukje rennen. Het ziet er nog steeds heel prachtig uit. Ah, hier staat zo. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. Zeker I've been weten. dreaming of this day for a Zet long hem weer wat time. zachter, jongens. De Can't gek. believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Zet keihard, You man. only have one first day at Hogwarts. Dat is waar. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Wacht eens af met bepaalde Weasley. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. Aha. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Oh, the fuck. Here you are. Een boek. Twee tikjes harder.
krijgen we nou, joh? Wat krijgen we nou dan? Hé, Weasley. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Komt goed, Weasley. Ja, tovenaar, luister. Thank you, Ja. Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Vraag maar af. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Gaan we doen. Gelijk al een test, hè? Jeez. We zijn nog geen dag binnen. This way. Ik vraag me steeds af of zij familie is van Ron. Ron Weasley. To practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Oh. Ja, doe maar even na. Kan wel een beetje sneller, I hè? certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Ja, kan niet alles hebben. Vroeger in mijn basisschool schreven we dingen met krijt op een krijtbord. Nu tegenwoordig hebben ze schermen en... nou. And see what details the field guide can provide. Oké. Oh, ik weet ook, ja, Lumos. nee, dat is koud. Revelio. Juist! Ik word steeds een betere tovenaar. Collect! Een Ravenclaw bust guide pages bloody this this bust created in honor of Ravenclaw house residence in the lofty Ravenclaw tower. Oftewel, geen idee. $80 XP. Even kijken, wat is dit? Holy shit, holy shit! Moet je ook dingen aantikken? Veel get chance from selected. Oké. Oh. Godsamme, weet je wat het is, jongens? Ik kan best Engels lezen, hoor. En ik kan het ook best verstaan, hoor. En ik kan me er best wel verstaanbaar maken in, hoor. Clever, isn't it? Ik heb het liefst in het Nederlands. Ik heb het liefst in het Nederlands. Maar ik ga je eerlijk zeggen, wat ik net allemaal gelezen heb. Ik heb geen idee. Jezus, man. Ja, ik heb een boek in mijn handen, die houdt alles bij. Daarmee kan ik alles lezen. No time to waste. You've classes to attend. Ja, je praat door me heen. Daar kan ik alles in volgen en zien en doe maar. Wacht, druk er eens op tab. Nee, dat is spaat ook niet. Waarom nou drukken dan voor die kutboek? T? Juist. Oké, wat is dit? Je kan dingen vrij spelen. Wat is dit? Lumos. Oké, dit zijn die spreuken. Duidelijk, duidelijk, duidelijk. Lumos. Ja. Oké. Ja, die zit er al in. Oké. Ja. Nee, duidelijk. Je kan dus je spels hier doen. Je kan er 4 opslaan als het zo goed lijkt. Essentials was dit. Deals mijne. Ja, oké. De R, dat is Revelio. Of Revelio. Revelio volgens mij. Ja, goeie. Dus we hebben die, we hebben Revelio, we hebben de Q om jezelf te beschermen. En we hebben de Q vasthouden voor gelijk een counter-attack. Oké. Ik weet ook niet wat voor stok ik eigenlijk heb. Hoi. Dat wil ik eigenlijk ook wel eens weten. Kan ik ook op een map drukken dat ik de map zie? Zeker kan dat. Holy shit! Dit ziet er prachtig uit. World map, Hogwarts map. Oh, hier kan je van alles weer in zien. Change map. Oh. Dit is dan waarschijnlijk een stadje. Waar ik van alles wat kan. Ik kan eens naar de kapper. Dit is de Hogwarts, oké. Duidelijk. Gear. Oh, zo, kijk, weet je, ik heb een scheidhekel als ik zoveel dingen zie. Nothing selected. Dus we hebben... Wacht eens. Willen we handschoenen? Nee. We
En willen wij een eyewear? Hoed. Dat willen we sowieso niet. Het weer. Ja. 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 Weet je wat? Ik laat het er even op. En ik ga het er even aan wennen. Net nekwerk. Wat was dit voor... Nou, dat gaan we niet doen. Lekker roop. Hebben we nog wat anders? Oeh, je kan ook zonder roop lopen. Ja! Ja hoor, dat laten we zo. Prachtig. Outfitje. Ja, gaan we een outfitje dragen, man. Gaan we wel een outfitje dragen. Waar is mijn... Want ik heb allerlei meuk gekregen, omdat ik hem eerder heb... Kijk, dit vind ik... Ik zeg je eerlijk, ik begin eraan te wennen. Inventory. Wat hebben we hier allemaal? Nog helemaal niks. Nou, dat makes sense natuurlijk. Collections hebben we wat gecollect. We hadden wat gecollect. Hier hebben we wat meuk gecollect ook volgens mij. Hij zegt 7 van de 86. Aha! Maar waarom? Hoe kan ik dit nu dragen dan? Kijk, maar dat hoedje wil ik wel op. Dat jasje wil ik wel aan. En dit pakje. Ja, ja, dit moet ik aan. Hoe kan ik dit aan? Hoe kan ik dit aan? Ja, dan zou die hier tussen moeten staan. Waarom? Waarom? Ah! Moet ik uitzoeken. Moet ik uitzoeken. Want, ja, luister. Ik heb natuurlijk niet voor niks, al die rotmeuk. Hier, waar krijgen we dit dus? Oh, ik ben helemaal overweldigd. Helemaal overweldigd. Er is zoveel. Moet je beseffen hoeveel dingen je kan vinden. Hè? Wat is dit, joh? Er zijn zoveel. Maar dit vind ik een beetje jammer. Even lezen. Oh. Yet to discover this. Oh. Maar ik heb dit. Moeten we het eerst kopen of zo? Of... Fuck. Heel irritant. We hebben wat challenges. We hebben de map. We hebben de quest. Zo. Dit is ook weer wat hoor. Hé. Ja, weet je. We zien het allemaal ook wel weer. Godzijdank. Dit was ik al veel te lang mee bezig. Ik loop er wel een stuk chill bij. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Ik was weer te voorbarig. Ik moet de Hogwarts divide two main areas. The left side on the map is where students and professors live. And includes the house, common rooms and the Great Hall. In this view you can see the flue flames available in the region. Green flue flames represent flames you have discovered, including your own house, common room. Green flue flames, reveal the location available. Oké, we gaan weer verder waar we gebleven waren. Ik hoorde wat buiten, ik moest even kijken. Die moet ik hebben. Professor Weasley has unlocked the central hall flue flames for you. Use AD to rotate. Oké. Daar moet heen. Dan gaan we. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Oké dan, Weasley. Oh. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something Ik ben in Rome It's the geweest, in de heart of the 16th hive. Chapel. Our King's Cross Station. Maar dit komt in de buurt hoor. Hé, gastje, mijn kunst man. Dit is gewoon kunst hè. Holy shit man, die makers van het spel jongen. Godverdomme. That should be all for now. Oké dan Weasley, dan hebben we weer op to rust. attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Oké. Ja, dag. Thank you, Professor Weasley. A Hoi hoi. lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Net als iedereen. Nou, Happily, let's go. your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. Hey, rustig aan, You'll get hey. up to speed in no time.
Judging by your adept use of Revelio earlier, Revelio. I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is. Loyaal. Loyaal naar Vic. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Zeker. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Ben ik ook blij mee. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Later. Good luck Oh. today. Ja, And hoi. remember to use your field guide. It will be invaluable to you. Ja, gaan we doen. And God. invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Helemaal goed. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments school, man. I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. We gaan er meemaken. Hoi. Vic. We blijven It's good to praten, see joh. you, Professor. God. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked Zit upon 20 minuten in will het spel, man. Wordt alleen maar geluld. lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Ja, hoor. Unfold it and have a look. Open the map. This bloody represents main quest. Okay, completing main quest will future the story and unlock new feature. Oké, dat is goed te weten. Okay, in this case you will need to be a quiet level. Ja, oké, new spells can be earned, completing fast assignments. Oké, wacht. Dus het belangrijkste is om die papiertjes te doen. Want dan kunnen we spells losspelen. En deze gekke ding met de V erin is de hoofdmissie. En we gaan eerst naar deze. Lekker man, eigenlijk even doen. The map is enchanted to help you find your way. Ja. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. Ja, maar dit soort gelul raakt niet in de motivatie, hè, Vic? Able to master within these walls. Ja, god man. Ik moet heel veel lopen. Vic? En dan... Dit laat mij zien waar... En we rennen! We gaan rennen!
Hoi. Oeh. Oh! Wat mooi. Ja, het plan is dus om gewoon vooral de hoofdmissie te doen. Dat heb ik volgens mij al gezegd. Ah! Maar dit vind ik mooi. Kan die camera ook anders of niet dan? Ik denk het niet. Ah joh, goh. Oh. Ik vind het mooi. Deur open. Defense against dark arts tower to flames creation. Bloody. Ja, die kunnen we doen, maar ik wil eigenlijk eerst in deze. Hey. Oh ja, dit is zo'n flame dat we dus sneller kunnen. Ja, oké. Hey. Oké dan. Tot ziens. Kevin Galore. Iedereen loopt lekker in een pakje en ik loop er gewoon lekker met een hoedje en zonder jasje. Gewoon dat kan, want ik ben Kevin Galore. Pak de hoed erbij. Rechtdoor. Wat is even een mooie schilderij. Toen ik dus... We hebben een gevecht! Tussen spoken of geesten. Cabine. Leuk. Toen ik dus in Rome was, was er ook voor die hele gekke tapijt aan de muur, maar het lijkt wel een beetje op. Ja, het is niet de tapijt hetzelfde zijn, maar meer gewoon die lange gang aan de tapijten en zo, prachtig. Kevin Galore, mensen. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Ben je nog niet geabonneerd, jongens? Kijk er even, hè. Op Gaming Galore. I'm convinced Peeves absconded with it. Ravenclaw student. We gaan beginnen. Volgens mij gaan we nu een nieuw spel leren. Hoi, Kevin Galore. Here, behind you. There is an open seat. Ja, maar jij bent van Gryffindor. Thank you. Hello, I am Nettie. Dat zei Unai. So you are the new student. Nettie heet ze ook. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. Ik vind deze professor Ronan al een stukje dan die headmaster Black. Besef als je zo'n docent had. Geweldig toch? Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. We gaan een spel leren. Asio! Als ik het goed uitspreek. Ga het meemaken. En start. Accio. That is not bad. Zeker niet, Katie. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. Dat is nerd. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally nice day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Lekker man. After me. Oké dan, Ronan. Let's go.
We gaan lekker naar buiten. Oh, die hints, jongen, gaan ook echt vliegvlug. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Iemand kan toveren, vriend. Accio. Niet slecht. Helemaal niet slecht. Helemaal niet slecht. Blijven. Accio. Let's go. Ah, dit was goed. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Yes, sir. Nou, doe maar, Anij. Lekker. Oh shit! Dat is goed, hè? Accio. Ah, kom op! Hey, bitch. Here we go. Kijk, hij stoer. Weet je? Haha! Wat ik doe? Nicely done. Watch this. Ah! Kut, man. Ik moet die 50 punten pakken. Accio. Tot ziens! Not making this easy for me, Bye bye! Kevin Goloy, mensen. Yo. Tovenaar, man. Boom. Let us make this a bit more interesting, shall we? Een klein momentje. Laten we het alleen maar interessanter. Mensen, ik was afgeleid. Zoals je kan zien, heb ik een nieuw uniformpje aan met een nieuw hoedje. Het is me gelukt. Ik ben gebeld. Met de uitleg. Daarom moest ik even pauze drukken in al die gekheid. Oké, ik snap wat we moeten doen. 1, 2. Oh, dit is moeilijk. Dit is moeilijk. Wacht even. En dan moet ik pakken. Kut! Oh, dit is een moeilijke strijd, man. Nou, doe maar, Katie. Lekker. Dit is toch een geweldig spel, dat niet dan? Ja, dit is toch lachen? Oh, zij is goed, hoor. Hoe doet zij dat? Wacht niet. Ja, dat moest even. Ja, een beetje dom wat ik voor mezelf graag heb gegooid, maar hij is niet anders. Watch this. Ze tikt mij. Hij is zichzelf. Ah! Oh! Kijk, nou moet je nadenken. Want nou moet die blauwe bal keihard tegen die rode doen en zelf in die 50 belanden. Kut!
Druk verkeerde knop, man. Everyone is but try not to be nervous. You are doing quite Nee! well. Not to worry. Ah, wacht, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Natsai Unai. Kut, zeg. Very good, both of you. Ja, ik heb de eerste gewonnen, weet je. Ja. Gun nou ook wat. Ik baal wel, man. Ik zeg je eerlijk. Ik baal wel. Dat was zo goed, man. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Kijk dat mooie pakje hier. Dit is een mooi pakje, of niet? Laten we eerlijk zijn. Well done back there. You took the loss in stride. Dat is waar. Dat is waar. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Aardig vrouwtje. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. Kijk die man, daar sta je. Oude strijden. I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. Wagadu? My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Dat kan heftig zijn. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Dank je, Katie. A word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Goh. Mijn reputatie versneld. Hoi. How was your first day coming along? Hartstikke goed. Hier staat een kist. In the goblins in the uprising. Review. Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Ja, oké, rustig aan, kameraadski. Ik heb hier te maken met een puzzel. Open. Ja, maar hoe kan ik de puzzel dan maken, joh? I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was about Revelio. Ooh, fight! It's a bold attack! Was the Minister a boot or the Minister a flat? 1 en 4 en 4 was dat ik dingen kon pakken. Stop it, Peeves! Aha. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flat. Peeves! Ik snap het You'll niet. get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It was a boot. Doei! We gaan verder. We gaan naar de volgende les. Dan pakken we het boek erbij. Oh, ik moet iets trekken. Dan moet ik dat eerst even regelen. Doen we hier. Sidequestjes. Dat gaan we dus even niet doen. Dat was het hele plan erachter. Daar moeten we heen. Hé, lijmen met de rust. Trekquest. Hop. Boek erbij. En let's go. Heerlijk.
Ik vond het een leuke minigame net. Ga ik je heel eerlijk zeggen. Ja. We gaan nog even een volgende verhaalmissie doen en dan gaan we even kijken wat we daar gaan doen. Tot nu toe bevalt het spel mij hartstikke goed. Ik heb een mooi nieuw uniformpje aan. We hebben me ook verteld tijdens het gesprekje net, want ik moest weten hoe ik de andere kleren aankreeg. Nou, dat is mij verteld en we hebben ook verteld dat op een gegeven moment je sterkere outfits aan moet doen. Dat vond ik toch wel jammer. Ik vind een mooi outfit. Stupefy! Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned. Starting with something small. Bro, die shit is moeilijk uit te spreken, man. Levioso! Dat was... Hè? Maar die ken ik toch al? Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Ja, dat weten we, Hika. Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Now, well done. Very good. But the best way to practice Levioso. is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego. Easy. Protego. Levioso. I know. Dat was echt een piece of koekje. 2 vingers in de neus, vriend. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Lekker! Ik heb tot nu toe al gewoon met 2 klassen 2 punten gescoord voor mijn groep, man. Hatsa! Any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ja.
All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Levioso. 2 is Levioso, 4. Huh? Dus dit is... Lumos. Licht. Lumos. Levioso. En... Accio. Wat is dat nou? Ik kan pakken, toch? Revelio. Daar ligt wat. Hier, Leonard Hofstadter. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. Oké, jongens. We gaan even praten met Sebast. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Kevin Galore. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Zeker. Till Bedankt. next time. Bedankt. Oké dan. Alles is gelukt en gedaan. Oh, Oké, even zien. Ja, we moeten even praten. Lucan Brattleby. En waarom die gast dan wel niet wezen? Of wacht eens. Ik weet even niet zo goed. Hoppa. Dus je moet gewoon een stukje lopen en dan zei Wesley heeft klas. Gaan we regelen. Map. Waar is ze? Ah, hij staat al. Toppie. Pakken de boek er even bij. En hartstikke idee. Ga naar buiten. Even door de tuin. Nog een kat. Even aaien. Ik heb dorst, man. Klein slokje. En we gaan weer verder. Boek erbij. Oh, hier moet wezen. We klappen nog even één questje, mensen. Nog één. What about the room, Professor? What the fuck is I dit? was thinking the same Our thing, goblin? Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Deke. Later, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? Zeker. Did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. Kan Fig ook niks doen, weet je, dat ik een goede wager student ben, there's ja. a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there?
Blijf Nothing trouw more, aan Vic. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Okay. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Oké dan, we gaan onze eerste speciale assignment even regelen. Hogsmeade I mentioned earlier. We've arranged to replace the supplies lost on your way here, Ja. including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Oké. Thank you, Professor. Dankjewel, Weasley. Mr. Ollivander Oh. will connect you with the Zij praat zoveel, ze blijft me doortetteren. You've managed your classes well with a borrowed wand, Ja. but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ik weet toevallig dat je een drakenwand hebt en een phoenixwand of zo. I'm eager to get to En als het goed is moet ik die phoenixwand hebben. You to make your first Die is- visit to the dat village zou de with a beste wand glass zijn in het spel. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Ja, dat klopt. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Ik ga liever met die meid heen dan die gast. Unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Doe maar joh. Once you've finished Professor Ronan's assignment, Ja, ik wil het ook wel your friend wegklikken, will weet je, meet maar you aan at de the andere kant castle is doors. wel handige dingen. No time to waste. The sooner you complete your work, Nou, klaar dan. the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Butterbeer. Oké dan, we gaan nu direct door. Naar Katie, I guess so. Rewards Reparo. Aha! We gaan een nieuwe. We gaan Reparo leren, man. Speak to Professor Ron to receive your first assignment. Lala. How nice to see you, my young friend. Wacht eens even. Oké, dus ik moet eerst Reparo leren. Dus ik moet een side missie doen voor een hoofdmissie. Dat zit er dus ook in. Je moet zo'n side missie doen om je hoofdmissie te kunnen doen. Nou ja, goed, dat zei ik ook net. Nou, dan gaan we eerst Reparo leren. En dan ga ik daarna lekker naar de stad. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. Okay. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying paint is. Got it. Zo doen we dat, jongen. Ik weet niet meer wat die cast is, hoe je het uitspreekt. Ik weet The wel wie flying moet page must be around here somewhere. Accio. Accio, tuurlijk. Dit was echt ook weer 2 vingers in de neus. Buiten. I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. Piece of koekje, Ronan. Piece of koekje. Let us give the old mending charm a try then, Yeah. shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Go! Reparo!
Flatse. Oké, dus ik kan... Oh, ik kan zoveel, nou. That's it. Very good. Ik heb een lampje. Ik heb... Levioso. Levioso. Wat is dat nou maar, joh? Reparo. Accio. Accio. Oh ja, 2 was... Levioso. Ah ja, er was nog zeg maar iemand ja, te hitten. Riep! Hallo! done. Works like a charm, doesn't it? Dat is goed leuk. We gaan door. Oh. Hier is een kistje. Revelio. Revelio. Hoe kom ik daar? Boeit allemaal niet. We gaan die missie nog even doen. Ik zie hem lopen, joh. Eindbaas. Dit ziet er ook wel weer mooi uit, hoor. Het is echt nog steeds, ik zeg het al 100 keer gezegd, een prachtspel. Level niet geunlocked om naar binnen te lopen. Hoi. We gaan door. Misschien is het handig om gewoon even die map erbij te pakken en niet zomaar ergens heen te lopen. Want ik moet hierheen. Track quest. Ja, wordt getrackt. Hartstikke idee. Ik liep volgens mij wel richting de goede kant op. Waar is dat boekie? Ik ging bijna de goede kant op. Ja. Wat is dit? Mooi spul, mooi spul. Hello. Hey, hoi. Ja. Yeah. Matty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Kijk, daarom koos ik voor Katie. Niet omdat de vrouw is. En die andere vent een rotzak. Maar volgens mij wordt dat wel mijn beste maat. Dat is ook wel een goede guy. Ja, je moet kiezen, hè. Je moet kiezen. Dus het een of het ander. Nou, ik ga met deze leuke dame op pad. Dit zwerkbal. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Dat komt lekker vroeg. Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Ze ziet me zitten. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Daar hebben we een stadion. Hé, hey, wacht eens even. Hey, Katie. Rustig aan nou, hè. Ik zie een stadion. I believe you. Though I suppose you would nou, not ook even genieten van het uitzicht en oh man, prachtig. Ja, we gaan verder, Katie. Who elected that you take it. Hoe rennen? Goed wel. Mooi hoor, moet je eens kijken joh, moet je eens kijken. Hier ben je toch ook gewoon chillen, of niet? Laten we eerlijk zijn. Hier ben je toch ook gewoon chillen. Wacht ik even, Katie. Everyone will tell you to visit at Christmas. Dit is echt prachtig. Hier ben je naartoe lopen met... Oh. Not much for the cold, are you? Prachtig! I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. Duurt lang, Katie. Grow up around snow. Of wacht, Katie zegt de hele tijd. Het is Nettie. Of Nettie. Oh, wait, over here. Oh. I often spot lace. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at. If you stew them, you can also use them in potion making. Dat willen we hebben. Oh man, ik wil niet lopen. Gewoon in het echt, weet je wel. Ik heb echt zo'n gevoel, ik moet daarheen. Ik wil daar zijn. Look, from the forbidden forest. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. You think possibly the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. Zo ga je op pakken, hè? Soup and sugarfoot. Levioso. Doet niks. We gaan verder, Nettie.
That's the forbidden forest on the left. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. There's Hogwarts. Katie, wacht even, joh, hey. Past that ruin. Plaatje, hoor. Plaatje. Plaatje. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Ik vind maar een lange route, hoor, hé. En loop ook, hè. I remember the weeks that followed Kunnen we niet om de stak vliegen? Quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. Even What about you? bijtrekken, Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. Ja, zo. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Sure. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Miss On-Eye. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Vaag verhaal, we gaan door. A demiguise. I think he had too much fun in the village. Dat denk ik ook, ja. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. Accio. Well, it's not just Hogsmeade. Nice to have a friend with you. Ja, natuurlijk. We zijn matties. Ik moest even wat stenen van de muur trekken. We zijn in het dorp. Wacht dan. Watertje. Bruggetje. Mooi natuurtje. B.E.A. Beautiful. And here we are. It is hard to know where to start. Zo, ja, dat kan we zeggen. Een beetje overweldigd wel. The place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine. Ja, zo eerst even een spulletjes kopen, nee. Favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Dankjewel, Neti. Top vrouwtje wel. Top vrouwtje. Ik wil gewoon een nieuwe wand. We gaan olivanders eerst even, want ik wil een nieuwe wand hebben. Olivanders. Dat is deze. Dat is om de hoek. Hey, bedankt! Een brilletje. Dat was leuk. We gaan een nieuwe wand kopen, dat is wel gaan doen. Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir.
I'm looking For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Ik moet deze even skippen, mensen. Mensen, we gaan weer verder. Ik moest even open doen voor de deur. Dat was het. Ja, weet je. Nou ja, daar moest ik even skippen. Zo even voor de deur moest ik even heen. Gezeik. Anyhow. Dark Brown, gemaakt van unicorn hair. Kan ik ook kiezen of? Oh! Maar wat nou als ik een andere wil? Een andere haar. Die moet ik hebben. Ah, phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. God, zie mijne. English ook. Curious indeed. Eens ken ik niet. How intriguing. Curious indeed. Deze vind ik wel leuk. How intriguing. Donker hout. English ook. Phoenix verder. Purchase. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Heel goed. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. We gaan hem meemaken, That meneertje. sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further Goed, assistance. Ollivander. Hey, vriend, hartstikke bedankt. Tot de volgende. Hoi, hoi. Hoi. Ja, luister, nu kunnen we de hele boodschappenlijstje afwerken. Dat kan. Maar wat ik ook kan doen, is hier even naar een mooi plekje lopen. Oh ja. Even in stijl gaan staan. Dat ik mezelf naast mezelf kan zetten. Ja, hè? Mezelf naast mezelf. En dan ga ik mijn vrienden bedanken. Ben je voor het kijken naar aflevering 2 van Hogwarts Legacy. Op het Gaming Galore kanaal. Och, het was weer prachtig. Ja, laten we eerlijk zijn mensen. Het ziet er mooi uit. Ik vond die minigame leuk. Ik heb een fucking mooie wand. Ik heb een gekke outfitje. Ik ben de baas op deze fucking school. Ja, de spels komen er alleen maar bij. We hebben er weer 2 bij gekregen. Of 3, ik weet niet eens meer. En de volgende keer gaan we het lijstje afwerken. Met wat we moeten kopen. En ja, wat mooi. Wat gewoon mooi. Ik vind het een mooi spel, mensen. En vond je het nou leuk om te kijken? Like de video dan even. Abonneer ook zeker even op het kanaal. Doe je niet alleen voor mij, maar ook voor Keo en Jan. Zou ze ook erg waarderen. En kijk die jongens hun content ook even. Aankomende zondag een review van Jan.
Dichter aan wanneer je kijkt. Maar anders aankomende zondag een review van KO bedoel ik. Holy. KO is ook aan het spelen, die gaat het reviewen zondag. Kijk dat ook even dan. Ja, volgende week zijn we weer terug met de nieuwe aflevering. Vanaf dan elke woensdag een nieuwe aflevering van Hogwarts. En nog steeds elke maandag en donderdag Farming Simulator. Dat gaat ook weer gewoon door. Dat was het. Mensen, volg ons even op Instagram, gaming_gallo_ig. Nogmaals, like de video even als je het leuk vond. Ik zou niet weten waarom niet. Het is een hartstikke leuk spel. Er wordt wel veel in gepraat. Dat moet ik dan wel weer nageven, maar ik snap het ook wel. Weet je, in het begin heb je dat altijd wel wat. Maar nee, mensen.